Heerenveen had mij Marco van Basten, een voormalig topscorer, als trainer. Maar op het veld weten de spelers het doel amper te vinden. In de laatste 3 oefenwedstrijden, tegen eerste divisionist Eindhoven en tegen de 2 Belgische leegvleerners Waasland-Beveren en Beerschot, weet Heerenveen maar 1 keer te scoren. Je ziet duidelijk dat wij voorin niet makkelijk scoren, laat ik het zo zeggen. En daar leidt op dit stuit het grote probleem. Illustratief daarvoor is dit moment in de wedstrijd in Beerschot. Juricic en Amoa rennen elkaar eerst in het paard en dan schiet uiteindelijk Ziyech de bal op een lotte. Het kan ook gewoon een fase zijn hoor, dus daar is op zich ook niet iets van we moeten direct in de war raken. Maar feit is wel dat we nu 3 wedstrijden 1 doelpunt hebben gemaakt. En het was uiteraard nog een verdediger die scoorde ook. Dus wat dat betreft is het natuurlijk wel een beetje een teken aan de wand. Aan de andere kant heb ik er nog alle vertrouwen in. Tjen Beerschot speelt het van Basten met Matthew Amoa in de punt van de aanval. Filip Juricic speelt het van links en Oussama Tanane zit onder de rechterkant. Tanane maakte in februari dit jaar de oerstap van de jeugd van PSV naar de beloften van Heerenveen. In de voorbereiding krijgt hij nu van Basten de kans om hem te litten als rechteraanvaller. Ik ben niet echt een aanvaller, ik ben een aanvallende middenvelder. En ja, normaal sta ik niet helemaal aan de buitenkant, meer aan de binnenkant. Dus ja, vandaar kan ik ook mijn actie maken. Matthew Amoa is kaam als opvolger van topscorer Bas Dost. Maar Amoa had verleden seizoen in Turkije haast net voetballen. En dus had hij het nodig. Amoa speelt in Beerschot een bijzonder ongelukkige wedstrijd. Dat is trouwens net alleen nog zijn schuld. Hij krijgt er geen onvier van de zijkanten. En dus bent er van de Ghanese aanvaller amper kansen. Ja, ik heb hele weinig kansen. Maar ja, weet je wat, nu is oefenwedstrijden. En we leren gewoon van onze fouten. En ik denk ook dat de volgende wedstrijd weer beter gaat. Ja, dat hoop ik ook. Dat hoop ik van ganse harte. Alleen als je kijkt naar zo'n ploeg, de ploeg die vorig jaar als de 11e is geëindigd in de Belgische competitie. Had ik verwacht dat er wat meer kansen zouden zijn. Had je zelf ook verwacht. Maar waarom breekt het dan aan, denk jij? Ja, ik heb ook het zelf gehad. Maar ja, weet je wat, in de eigen wedstrijd is anders. En dit is gewoon slecht gelopen. En ja, we hebben gewoon kijken naar de volgende oefenwedstrijd. In de tweede helft brengt Van Basten op een jong talent in het veld. Arsenio Valpoort. Valpoort zit voor het eerst bij de A-selectie. Maar met het jeugdige talent is Heerenveen net gevaarlijk. Misschien ook omdat we toch meer samen moeten doen. En ook een beetje gewennen, want we hebben een nieuwe spits. En Oussama is ook een nieuwe speler eigenlijk. Het is ook een beetje wennen aan elkaar, maar ik denk wel dat het goed komt. Maar het samenspel voorin moet met name nog beter. Ik denk in het hele team, maar omdat er weinig kansen zijn gecreëerd, sowieso in de voorhoede, moet ook meer samen worden gewerkt. Verleden hier Heerenveen met Assaidi, Narsing en Bas Dost de meest swingende voorhoede van Nederland. Maar Narsing en Dost zijn al verkocht en ook Assaidi liet het voor te gaan. Het contrast met de aanvallers die het nou in het veld staan is dan wel erg groot. Assaidi is trouwens wel onwijzig als tastscorer. En hij is duidelijk in zijn commentaar wat hij vindt van de wedstrijd. Ja, ik vond het niet best. Niet best? Nee. Ben je geschrokken? Dat ik geschrokken ben? Ja. Nee, ik ben niet geschrokken. Het is nog vroeg toch? Ja, het is nog heel vroeg. Ja, daarom. Maar vind je ook aanvallend behoorlijk wat kwaliteit ingeleverd natuurlijk, Heerenveen. Moet er wat bij komen, denk jij? Daar ga ik niet over. Moet je bij Hansma zijn en de trainer, denk ik. Ja, en jouw eigen persoon, want Heerenveen zou al een akkoord hebben, een principeakkoord met Galatasaray. Ga je nou weg of niet? Daar ga ik het niet over hebben. Dat wil je niet? Nee. Blijf je bij Heerenveen, denk je? Zoals het nu uitziet wel. Heerenveen had al weken een overeenkomst met Galatasaray. Maar ta een transfer is het nog altijd net kaam. En daardoor hoopt het Van Basten nog altijd dat Assaidi toch nog bij Heerenveen blijft. Ik heb gisteren een gesprek met Assaidi gehad en daarin kreeg ik het gevoel dat hij graag bij Heerenveen wilde blijven. Nou, ik heb hem er graag bij. Het is een fantastische speler. En dat zou voor ons alleen maar goed zijn als we dat soort spelers ook kunnen behouden. Ja, en dan een mooi koppeltje met Juricic aan de linkerkant. En dan mogen Valaparra en Tanane het uitvechten aan de rechterkant. Nou, over de opstelling daar heb nog wat vroeg misschien. Met mijn technische staf heb ik daar discussies over. Dat is verstandig. Oké. Heerenveen verliest van Beerschot met 1-0. Troch dit doelpunt van Prince Nyoni. Net als Van Basten is de uitslag net belangrijk, maar ook over het vertoonde spul kan hij toch onmogelijk tevreden wezen.